Iedereen wil geld, zou ik kunnen zeggen. Maar in uw beide gevallen is het, denk ik, zeer terecht. Over die, want u zegt, ja, zelfs als het weer gewoon wordt. Na al die inzet, even terug nog naar bijvoorbeeld hier op het Museumplein. Wij rijden dan elke week naar huis of fietsen naar huis. Ongelooflijk wat er aan inzet moest staan om bijvoorbeeld die demonstraties in goede banen te leiden. Kunnen wij ons er enige voorstelling van maken van hoeveel u extra heeft moeten doen? Nou ja, 219.000 uur, hè? Dat zei u net zelf al. Vandaag, hè, u had het begin over, weer koffiedrinken aangekondigd, maar ook Ajax. Daar moeten we onze maatregelen voor nemen. Die zijn echt fors. Ja. En ik doe weer een beroep op die collega's. En in die zin was het een bijzonder jaar. En daar kijk ik toch wel met dubbel gevoel op terug. Nou, kijk, aan de ene kant ben ik trots op het feit dat de politie er was toen het nodig was. Avondklokrellen springen ook gelijk in het oog. Mm-hmm. We hebben toen ongelooflijk veel waardering van het publiek gehad. Ik ben op werkbezoek geweest. Mm-hmm. Nou, in elk politiebureau stond wel een kamer met gebak en bloemen. Hoi. Het vertrouwen is het afgelopen jaar in de politie gestegen. Vanuit de samenleving. De traditionele criminaliteit, dan heb ik het echt over woningovervallen, woninginbraken, straatroof, allemaal gedaald. Dat is ook logisch, hè, met coronamaatregelen. Allemaal gedaald. De passie van de collega's, ziekteverzuim bij de politie nog nooit zo laag geweest. Dat is de ene kant. Zo laag, ja, kan je nagaan. Ja, ook gewoon omdat die gedreven die loyaliteit er is. Maar de andere kant, de capaciteit is onder druk. De belastbaarheid van de dienst is te groot. Tijdens coronatijd heeft de digitale criminaliteit een enorme boost genomen. Ja. Ondermijning, hè, daar moeten we echt de been bij trekken. Dus aan de ene kant kijk ik terug van, nou mooi. Aan de andere kant kijk ik terug, ja, wij moeten echt investeren in de politie, in de rechtsstaat. Daar heeft de samenleving recht op. En kunnen wij ook blijven voldoen aan de verwachting van de burger? Is dat echt noodzakelijk? Want wat als, tweeledig, dat niet gebeurt? Eén, u moet straks die overuren, die willen collega's terecht op gaan nemen. Wat betekent dat voor de inzet van de politie de rest van dit jaar en volgend jaar? Nou, dat er ook keuzes gemaakt moeten worden. Hè. Dat is het. Dat hebben wij. Zijn we in overleg met het bevoegd gezag, heet dat, hè, gewoon met de burgemeesters. De driehoek waar de burgemeester zit, de officier van justitie en de politiechef, per gemeente moeten daar keuzes in maken. Maar die kunnen dus bepaalde dingen, sorry dat ik onderbreek, kunnen gewoon niet meer. U moet dan gewoon zeggen, ja, sorry jongens, je moet echt kiezen nu. Wat kan er niet? Nou, wij leggen het voor, toch in hele formele zin, de burgemeester het bevoegd gezag kiest. Hè. Zo zit het in elkaar in Nederland. Daar zit een oud burgemeester. Yes. Ja. Ik zie al kijken. Ja, ik denk even kijken of je het goed zegt. Nee, maar de politie is natuurlijk wel een hele belangrijke adviseur. En wij vragen er aandacht voor. En dat gaat natuurlijk om evenementen. Dat gaat om wat kun je allemaal wel doen. Het betekent ook dat we minder zichtbaar zijn in de wijk. Een van mijn grootste zorgen. Want het wijkgebonden werken, het gebiedsgebonden werken is de ruggengraat van de Nederlandse politie. Misschien kunnen we het daar zo nog even over hebben. Daar moeten we echt in investeren. Dat betekent dat je, als je minder zichtbaar bent, minder signaleert. Dat je, hè, wat ik in het interview heb gezegd, dat je de straatschoffies van nu, die doorgroeien naar de grote criminelen, misschien minder in beeld hebt. Hè, dat zijn de gevolgen van als je minder politie in de wijk hebt. En wij praten ook al bij de politie over uitgestelde politiezorg. Niet elke aangifte die het verdient kan gelijk worden afgehandeld. Dat zijn de gevolgen.